Goedendag, je kijkt naar het weerbericht van vrijdag 31 augustus van Weerplaza. Het was vandaag best een fraaie zomerdag, maar er waren wel veel wolkenpartijen. De zon die scheen ook geregeld. Op een enkele plaats viel een lichte bui en het werd zo'n 17 tot 19 graden. Vanuit de lucht zag het er zo uit. En u ziet dat er overwegend veel bewolking in heel Nederland aanwezig was. Een lage drukgebied boven de Alpen bepaalt daar het weerbeeld... En in onze omgeving krijgt een hoge drukgebied steeds meer grip op het weer. De computer berekent voor het komende etmaal veel neerslag voor het zuiden van Duitsland en de Alpen. In onze omgeving bouwt een hoge drukgebied zich op en dat hoge drukgebied bepaalt van het weekend het weer. Vanavond lossen de meeste wolken op en het koelt af naar zo'n 12 tot 15 graden en er staat nauwelijks wind. En vannacht daalt het kwik verder, naar zo'n 4 graden verder in het oosten van het land. Tot zo'n 9 of 10 in de kustprovincies. Zeer lokaal kan aan de grond, vooral in het oosten en zuidoosten van het land. Tot een graadje vorst komen. En mogelijk ontstaan er een paar misbanken. Morgen gaat de dag dan koud van start. Maar in de tweede helft van de ochtend warmt het alweer snel op, want de zon is al vroeg aanwezig. En smiddags loopt de temperatuur uiteen van 19 graden op de wadden tot zo'n 22 in Brabant en Limburg. De wind is zwak tot matig en komt vooral vanuit het noorden tot noordoosten. Dan wordt het op zondag nog een graadje warmer dan morgen. Zo'n 24 of 25 graden verder landinwaarts en verder blijft het zondag de hele dag droog en is het vrij zonnig. Er staat matig wind vanuit het oosten. Ook op maandag wordt het warm met 22 tot 24 graden. De dag begint droog, maar in het zuiden kan er later op de maandag een enkele regen- of onweersbui gaan ontstaan. En ook op dinsdag kunnen we nog van zomerwarmte genieten met 22 tot 25 graden in de middag. Wel wordt de lucht geleidelijk aan onstabieler. Maar voorlopig hebben we dus komend weekend te maken met droog weer en zomerse warmte. Ik wens u nog een fijne dag.